Jawel, jawel. Een wereld vol verandering, dames en heren. Uitdagingen overal. Maar goed dat u erbij bent hier vanavond, want waar uitdagingen zijn, zijn er gelukkig ook altijd kansen. Mijn naam is Christophe en samen met Agoria en een heleboel sympathieke gasten zal ik u vandaag 4 daverende tracks laten horen. Haal uit elke track de noten die u aanspreken en dan garandeer ik u, met die noten schrijft u straks een melodie die bij uw klanten en bij uw collega's in de oren zal kruipen. Een melodie die uw business zal laten rocken als nooit tevoren. Ook in, en misschien zelfs wel dankzij, het nieuwe normaal. Bent u benieuwd? Ik alvast wel. Let's dive into this. Première constatation. Dans un monde qui bouge à toute vitesse, le leadership est une arme cruciale. Le leadership vous permet de différencier les modes passagères des changements profonds partis pour durer et par conséquent de mieux affronter la nouvelle réalité. À quoi doit ressembler concrètement ce leadership ? Quelles sont les caractéristiques d'un bon leader dans la nouvelle normalité ? Comment pouvez-vous développer des caractéristiques ou même les renforcer chez les cadres dirigeants au sein de votre organisation ? Chez vos collaborateurs, par exemple, et vous-même. Que devriez-vous peut-être faire en tant que CEO, en tant que travailleur, en tant qu'individu ? Je suis sûr que les bibliothèques sont remplies de livres sur le thème du leadership en période de turbulence. Mais personne ne peut en résumer l'essentiel et le traduire en actions concrètes à faire et à ne pas faire aussi bien que Lars Suttman. Dans une vie antérieure, Lars était directeur financier de la célèbre multinationale Procter & Gamble. Depuis lors, il a parcouru le monde en tant que coach, conseiller et confident des CEO des plus grandes entreprises. Peut-être le connaissez-vous déjà grâce aux nombreuses conférences TED qu'il a données. Peut-être pas. Mais quoi qu'il en soit, il est avec nous aujourd'hui en tant que première tête d'affiche de Back on Track. Mr. Suttman, how can Agoria companies leverage leadership as an asset in our rapidly and profoundly changing world? The floor is yours. Hello, my name is Lars Suttman, and I want to explore with you today how we can push the boundaries of leadership when we go back on track. But before we do that, I want to take the time to reflect about the past 15, 17 months. They have been dominated by this one, of course, by the big C. And I want to take a couple of seconds to reflect. Reflect for a moment about these months. And I want to ask you 2 questions. 2 quick questions. Question number 1 is, what has been your forecast accuracy for your company, for your organization, for your team, but also your personal forecast accuracy from January 2020, about what's going to happen in 2020? Did you predict everything well? Or did you have some misses? We'll come back to this. Question number 2, in this past 15 months, who has been the best leader that you've experienced, that you've worked with? And how did he or she act? What did he or she do? Now, the answers vary quite often. I've asked this quite a lot of people. We've reflected about this. Almost nobody says, this person, the way he was running around like a headless chicken saying, what should we do? What should we do? That was brilliant. That was really inspiring. Almost nobody answers this, but the answers vary. But there is a constant pattern, and I want to explore that pattern today with you. So for this one, I want to get into the helicopter, so to speak, and really look at what is leadership that has worked over the past month, and especially if you go back on track, what is maybe the leadership that we should take on forward and really reflect upon. And when we discuss this, one topic that comes time and again in this helicopter view was the difference between reactive and proactive leadership. Reactive, waiting and seeing what's going to happen, asking others, asking for feedback, versus proactive leadership, taking steps forward proactively. And I would say what has worked extremely well over the past 15 months, but especially if we go back on track now, entering maybe a new phase, will be the proactive leadership, the proactive side of leadership. So I think we can all push the boundaries a bit more and being more proactive. And what I want to share with you are 5 characteristics, 5 tools, 5 thinking tools maybe for proactive leadership, for your own leadership to see. So let's dive into them.
Number one, the FIRE principle. What is the FIRE principle? I was once called in the office of the head of supply chain, Didier. His office called and said, drop everything, Didier needs to talk to you. I was like, okay. So going in there, and there sat Didier, a very wise person, and he asked, okay, Lars, you might be wondering why you're here. I said, yes, indeed, why did I have to cancel? He's like, I canceled everything, and I asked you to cancel everything because of the FIRE principle. I was, okay, what's the FIRE principle? We've received a note yesterday evening from global headquarters, and somehow everything was not correct in there for our region. So we could let it go and just say, talk the next time when we see to the people, or we could apply the FIRE principle. And what is the FIRE principle? The FIRE principle is extinguish the fire while it's still small. That's why I asked you to get here this morning to extinguish everything and to drop everything. And that's why I take the time. If we work on it now, we can extinguish the fire, we can keep it really small. And that really stuck with me, and it came back, I think, also over the past 15 months. Time and again, when asked this question, who is the best leaders that you people have worked with over the past 15 months, it's the people who applied the FIRE principle quite early, who jumped in quite early, who took the time, who did not wait, who jumped in and really took charge and drive forward. And I think also, entering the back on track time now, this is a principle that we can really, really apply forward. Nassim Taleb of Black Swan fame calls that panicking mode. If you have to panic, panic very early. Panic very early in the case. And I've seen that not running around like headless chicken, but people who really scouted for the early warning systems and then very early on address this head on. And one of the question that I answer, one of the best leaders that I've seen was a European CEO who really stepped in and said, immediately, we're going to freeze, we're going to cut, but this is what we have to do. This was the right action to do. And actually, going forward, this is one thing that I would recommend all of us to keep in mind as well, the FIRE principle. But connected to that, number two is the need now, when we go back on track, for bold visions. For bold visions. A lot of us have been in reactive mode. It's been chaotic times. But now we're getting back on track. And the question is, do we continue in these reactive times and moments? Or do we set forward the bold vision? I want to quote the baseball philosopher Yogi Berra. He is known for his yogiisms, and he once said one thing. He said, if you don't know where you're going, you'll end up someplace else. And everything has been shaken through in the last month, but now it's the time to take a step back and say, what is really that big, bold vision that we want to take when we go back on track? Of course, nobody of us has a crystal ball and says that's what the future looks like. But now is the time to really take the step back, to really reflect and see and put the direction and guidance forward. It's now the time to really think again, together for yourself, but also with your team, with your organization, what is that North Star that we want to have? And whenever I work with leaders, I ask them two quick questions now. What is my bold, big vision for the future? Can you fill in that blank in one sentence? What is your bold, big vision for the future, for your organization, for your team, for yourself maybe? And what is the single most important thing that we must focus on now that we go back on track? Now is the time to move back from reactive, short-term time to really think about, again, what is that big change that we want to drive? So maybe take some time to reflect also about these questions. And they are connected to the third one, to thinking in first principles. Now, what does that mean, thinking in first principles? Go back here now to your forecasting questions. How was your forecast accuracy from Jan 2020? And for a lot of us, we were chartering in 2020, almost all of us, in uncharted waters. Really navigating on site. All the forecast models and so on didn't work. The forecast accuracy was very bad. But I think one pitfall that we should avoid going when we go back on track is using the same models, the same thinking tools and so on going forward that brought us in the same way. The forecast model for your business, for your organization, for yourself as well. And maybe to reflect a little bit about this. And that's where first principle thinking comes back in handy. Because very often in reactive leadership, it is a little bit
like building this Jenga tower, basically. We continue to think, we continue to build, and we put one Jenga tower above the other, one Jenga stone above the other, until it gets a bit shaky. But we think like, should we continue further and so on? What do others think? And we continue to build a tower on very shaky foundations. And then we think like, hey, should we put another thing up, ask others as well, what should we do? Should we put another stone on it? But there, the words of Henry Ford here maybe come in, or at least what is attributed to Henry Ford. He once asked one thing which I think is very powerful to remind us now that we go back on track. He said, if I had asked people what they wanted, they would have told me faster horses and not the car. And maybe now it's time to go back, not like one stone after the other, small incremental moments, but connected to that bold vision that we talked before, really reflecting on the fundamentals of how do we operate? Why did we do this? And especially, how did our models for thinking basically maybe fail us, reflect on us? What can we do on this one? Various things, various elements, but especially we should go back to the white sheet. Doing a white sheet exercise and really starting from scratch, from the first principles, like tools that we can use on this one are very simple ones. Asking this classical 5 times why. Why did we not maybe forecast? What did we miss? Why did that happen? Why did that happen? And why did that happen? Very, very powerful to do. Also, asking one of the most powerful questions, reflecting about what one executive recently calls the high impact, low probability moments. Are we prepared for them? Are we prepared for them further? What is the lesson learned from Jan 2020? What would we do differently that we have done from Jan 2020? What would we do differently now if we were to start again? These are white sheet exercises, not incremental improvement, but really fundamentally asking. But especially asking, what if, the question of what if. What if we now change the model? What if we did something differently here? These are questions that everybody can lead and ask for themselves and together with their teams and organizations. And that's what I would recommend to do as well, to really go back to that white sheet exercise thinking, first principles thinking. This connected to the fourth area, experiment. Now, we've talked a lot about experimentation in the past and the need for innovation, of course. And connected to this was always like the need to experiment on this way to that big, bold vision forward. Connected to this is, of course, like seeing failure things. And I still see people stating things like, failure is not an option. Well, we all know when we want to change something, failure is an option. As one digital entrepreneur says, failure is an option here. If things are not failing, you're not innovating. But seeing forward, that attitude, I know, rings true for many, but I don't want my heart surgeon to have that attitude. Yeah, failure is an option here, so let's do a little cut here and there. Of course, in some areas, we'll have to think about that. And what can we do differently here? I think one lesson learned comes from a surprisingly long tech area, one of the best leaders that I've seen navigate this. That was a leader working in a filling plant where there was like filling products like these bottles over there, and he was running 12 lines. And it was like one of the most and best performing production plants for this. And we asked them, like, how do you do that? How do you do that? How do you create that? And we said, well, it's relatively simple, relatively. We operate, together with the leadership team and the full organization, we operate these 12 lines, these 12 filling lines. 11 of them we drive for perfection. But one of them, line number 12, that's our experimentation line. That's where we try out something new every week. That's where we bring in stuff. And I would recommend every leader in his or her circle of influence, for yourself, for your team, for your full company, for your full organization, to think about what is your line 12. What is your line number 12? What is your field where you can experiment and maybe then drive it forward to other people, to other organizations and so on? Get into that rhythm while you go back on track to establish that own personal line number 12. And then we come to the last area, to number 5. And that is one of the key things for leadership, is to truly connect. And they're especially looking at some of the lessons, especially from the past 15 months, where a lot of organizations, a lot of teams had to change completely the way they work, of course. A lot of teams, a lot of organizations went fully remote, fully Zoom, and drove the digital transformation of the way we work completely. And things that happened, of course, there was that normally from fully remote,
From no remote to full remote, some organization went in record time. There's this famous meme going out like, who drove the digital transformation in your company? Was the CEO, was the CIO, or was it COVID-19? And lots of people would put the check mark on COVID-19 that drove the job. But the question that we have to ask is now, when we go back on track, is, what do we want to keep? What worked? What didn't work? So for some organizations, they realized what already like science is telling us for quite some time, that virtual teams can, and can is a big word here, outperform co-located teams. Some organizations have seen that. Others are still struggling and maybe see the whole virtual work a little bit more like the seances of the past, as the famous internet meme also goes, like, hello, Elizabeth, are you here? We can see you, but we cannot hear you, like just talking about the ghosts and so on. And they still say, no, we have to go back, we have to change everything. But wherever you do, and whenever you think about what worked in this different way of working, one thing comes time and again back from organizations large and small. The one thing that leaders did was powerful, was to truly connect. The one thing that really worked was proactively reaching out to the other person that you maybe didn't see in person and really seeing like, what did work, what didn't work, what is working for you, how are you doing, proactively reaching out. And that proactively reaching out that many leaders have established in that time is definitely something that we could continue doing. And that connected to another field. Lots of us have experienced new ways of working, new ways of areas. But the one thing that worked extremely well there is to catch people doing something right and tell it to the people. That is the number one leadership task also in these new uncharted waters that we should continue to do. Catch people doing something right. So there we go. 5 areas of proactive leadership that I've seen that come in my exploration of what have the best leaders done in the past time, but also thinking forward when we go back on track that we should be doing. What are these 5? The FIRE principle. Bold visions, setting out what is the bold vision that you have. Now is the time. Thinking in first principles, rethinking all the models, maybe the thinking tools and so on that you have to think about how do they reflect it correctly. Experiment, building your line 12. And the last one is to truly connect. Just 5 areas. There might be more. Your answer might be different as well. But there's one thing that I would recommend you to do. Reflect about what is the one thing that you can do now to push your boundaries of leadership a bit more. Because we are now entering a unique window of opportunity. Well, maybe we go back on track, we go back to work, we change everything. You have a unique possibility for transformation, and that is now. And think about that. What is at least the one thing you will do to implement there? Will you have a guarantee that it will work? Well, there I want to quote the business philosopher Clint Eastwood. Clint Eastwood once said, if you want a guarantee, buy a toaster. That comes with a guarantee. But also I think we have to come in mind when we go back on track now, the words of John Templeton. It is impossible to produce superior performance unless you do something different. And now, while we go back on track, it is the possibility for you in your leadership, for yourself, your team, your organization, to implement that. So with that, go back. Great journey for you on your way back on track. Great keynote, Lars. Thank you very much. Maar wij moeten meteen vooruit, beste kijkers. In onze tweede track vandaag duiken wij diep in de relatie tussen bedrijven en hun mensen. Want dat is een relatie met enorm veel facetten. Eén aspect dat zeker sinds de uitbraak van het coronavirus meer dan ooit in de belangstelling staat, is de werkomgeving en de manier van samenwerken. In onze volgende track gaan wij u tonen hoe de ideale werkomgeving van het nieuwe normaal er zoal kan uitzien en vooral ook wat daar de impact van is. Hier achter mij staan Sandra de Rave van Encon, Katrien Valkiers van Siemens en Pierre Faucon van Working in Brussel al te popelen om erin te vliegen. Ze hebben nu heel wat te vertellen, dat zie ik van hier. Maar eerst kijken we samen naar 3 ambitieuze leden van Agoria's Young Professionals netwerk. Zij maakten speciaal voor u een moodboard over wat zij verwachten van hun werkomgeving. Neem dus pen en papier bij de hand, want ze komen met expliciete vragen. Hallo, mijn naam is Sven, co-founder van Qviro.com. Ik haal mijn motivatie uit strategische betrokkenheid bij het bedrijf. Of het nu gaat over topniveau of over teamniveau. Ik vind het zo belangrijk om niet alleen te begrijpen wat ik moet doen, maar ook
te weten waarom het bedrijf het precies op die manier wil doen. En een mission statement is daarbij onvoldoende. Ik vind dat een bedrijf een soort curriculum van boeken, blogs, podcasts moet hebben, waarin de inspiratie zich bevindt waarop ze zich gebaseerd hebben voor beslissingen te maken. En daarnaast vind ik het ook heel belangrijk dat innovatie gestimuleerd wordt. Bijvoorbeeld door een bonus uit te reiken, zoals in de sales, of door erkenning te geven. Want zolang die dingen niet gebeuren, komt innovatie steeds op de tweede plaats, naast de dagelijkse taken. En dat is een probleem, want innovatie is de zuurstof van een bedrijf. Dus daarom een vraag naar jullie toe. Hoe gaan jullie ervoor zorgen dat alle werknemers in het bedrijf zich kunnen vereenzelvigen in de strategie van het bedrijf? En hoe gaan jullie innovatie stimuleren? Hallo, ik ben Bertha Osmolek, business developer bij Atos. Een paar weken geleden zag mijn werkplek er zo uit. Tegenwoordig ziet deze er zo uit. Ik heb namelijk besloten om enkele weken vanuit het buitenland te werken. In mijn nieuwe werkplek staan dan ook 3 woorden centraal, namelijk zelfstandigheid, flexibiliteit en vertrouwen. Ik moet op een zelfstandige manier mijn agenda kunnen opbouwen en keuzes kunnen maken over mijn work-life balance, om mij steeds goed te kunnen voelen en 100% te kunnen geven. Flexibiliteit is hiervoor de sleutel. Mijn werkplek is de plek van waaruit ik mijn werk op de meest productieve manier kan uitvoeren. Zij dat thuis, op kantoor of zelfs ergens op een exotisch eiland om de nodige vitamine D te kunnen opdoen. Dit is natuurlijk enkel mogelijk met het volledige vertrouwen van mijn management en mijn bedrijf. Dus, beste CEO's, ik reken op jullie om hierin het voortouw te nemen en de werkplek van morgen naar de noden van alle generaties in te vullen. Heel veel succes en groetjes uit Portugal. Bonjour à tous, je suis Corentin Amblaine de la société ACA. Le Covid a forcé le changement dans nos modes de travail. On connaissait le home working, on n'était pas habitué au home working à 100%. Au début, c'était le bonheur, flexibilité dans les lieux de travail, flexibilité dans les horaires, moins d'embouteillages, bref, happiness. Aujourd'hui, 1 an plus tard, on commence à sentir des conséquences de ce home working, léger désengagement des employés, besoin de se retrouver, de discuter avec les collègues. Alors j'ai des questions à vous poser. Comment faites-vous pour assurer flexibilité des modes de travail avec pérennisation de la culture d'entreprise et engagement des employés? Et puis ensuite, qu'avez-vous mis en place pour les personnes ne pouvant pas exercer leur travail à domicile? Je pense par là au col bleu. Comment ne pas creuser le fossé entre un management à distance, peut-être à la plage, et des ouvriers qui sont sur les sites de production. Merci beaucoup. À vous. Heel expliciete wensen en vragen hebben ze, onze young professionals. Absoluut iets om over het na te denken als je jong talent wil aantrekken. Dat is toch waar, hè? Ik vergis mij toch niet. Katrien Valkiers, die hier naast mij zit. Zou dat eigenlijk iets voor u zijn, zo een digitale nomade worden, zoals in het filmpje? Wel, ik beschouwde me eigenlijk altijd al als een halve digitale nomade. Want wij werken al een heel tijdje van op verschillende plaatsen. Thuis, op kantoor, bij klanten. Heel soms, of het lijkt al superlang geleden, ook op restaurant. Nu, als ik het filmpje bekijk, denk ik dat er nog andere mogelijkheden zijn ook. Ik heb het laatste jaar mijn collega's wel gemist. Maar ik heb ook gemerkt dat ze mij altijd weten te vinden. Dus ik denk, een digitale nomade, waarom niet? Ja. Hoe pakken jullie dat nu precies aan bij Siemens, zo dat nieuwe werken? Ja, dus telewerken of mobiel werken is bij ons een cruciaal element geworden in dat nieuwe normaal, maar nog steeds wel aangevuld met werken op kantoor om toch die verbondenheid met de collega's, met het bedrijf te behouden. Ja. Dus wereldwijd streven wij naar 2 tot 3 dagen per week telewerken, waarbij de werkomgeving bepaald wordt door de taak dat je moet doen. Ja. Lokaal hebben wij die filosofie aangepast, uiteraard aan de lokale vereisten en aan de vereisten van de verschillende functies. Dus bijvoorbeeld een service engineer bij ons, die heeft andere noden dan iemand die vooral op kantoor werkt. Logisch. Ja. Dus wat hebben wij gedaan? We hebben eerst een enquête gehouden bij onze medewerkers om die noden in kaart te brengen. En op basis daarvan hebben wij een nieuwe CAO onderhandeld die nu getekend is sinds begin januari. Nu misschien belangrijker hoe dat we het hebben aangepakt, is het waarom. We geloven echt dat onze medewerkers het beste presteren in die omgeving
waarvoor dat de taak het meest geschikt is. Dus deze namiddag, ik heb een zoontje van 7 en een zoontje van 9. Woensdagnamiddag thuisgewerkt, dat is niet de perfecte plaats om te werken. Nee. Nu, wij geloven ook wel sterk in die persoonlijke flexibiliteit om het welzijn van iedereen zo hoog mogelijk te houden of te bevorderen. Ja. We merken ook nu al dat wij nieuwe talenten kunnen aantrekken door die nieuwe manier van werken. Dus de woon-werkafstand is geen blokkerende factor meer. Voilà. Oké, en wat is dan, of wat zou uw belangrijkste advies zijn voor andere bedrijven die dus overstappen naar zo'n hybride werkomgeving? Ja, ik denk dat altijd, en los van deze context, een belangrijk advies is goed luisteren. Luisteren naar wat de noden zijn en zo samen tot een goede oplossing te komen. Dat is natuurlijk makkelijk gezegd. Uiteraard moet ook de infrastructuur er zijn, de technologie, maar ook de spirit om samen te willen werken, ook van op afstand. Ik denk dat dat belangrijk is. Dat gaat niet van de ene dag op de andere. Dus een stap voor stapsgewijze aanpak of een gefaseerde aanpak is ook belangrijk, denk ik. En een goede mix vinden tussen de ene kant telewerken, de andere kant samenwerken op kantoor is volgens ons ook de oplossing tot een duurzame hybride werkomgeving. Ja, het is leuk om te horen. Het klinkt echt als gezond verstand eigenlijk. Ja. Fantastisch. Simpel. Dank je wel, Katrien. Natuurlijk, u bent hier niet alleen. U heeft hier ook naast u Sandra de Rave. Wat is, als vraag naar u natuurlijk, wat is algemeen gesteld in 1 minuut, als het kan, uw visie op het nieuwe werken? Als duurzaamheidsexpert is het nieuwe werken, staat dat voor ons synoniem met duurzaam werken. En als je duurzaam wil werken, dan moet je vooral luisteren naar de belangrijkste stakeholders van je bedrijf. En dat zijn je medewerkers. Zo hebben wij geïnvesteerd in een nieuw kantoorpand dat zeer ecologisch is, maar vooral ook heel veel rekening houdt met het welzijn van de medewerkers. Zo heeft bijvoorbeeld iedereen zicht op de natuur. De verlichting past zich aan in functie van het daglicht. Maar ook er is veel geïnvesteerd in akoestiek, omdat onze medewerkers vooral concentratiewerk verrichten. En we zorgen ervoor dus dat er zo weinig mogelijk prikkels zijn en zodat ze zo weinig mogelijk last hebben van stressfactoren. Ook bijvoorbeeld voor thuiswerk voorzien we de mensen van materiaal en faciliteiten om ook thuis geconcentreerd te kunnen werken. En daar geven wij ook de medewerkers de vrijheid in. We houden rekening met de diversiteit van de mensen. Voor sommige mensen is thuiswerk een goede oplossing. Anderen hunkeren ernaar om zo snel mogelijk terug naar kantoor te komen. En bij Encon evalueren wij de mensen op basis van hun groei en op basis van hun prestaties. Maar de manier hoe dat ze hun werk inrichten, daar geven we eigenlijk hen de vrijheid in. Ja, de carte blanche dus. Ja. In welke mate draagt een duurzame visie op werken bij tot die employer branding? Ja, die is zeer belangrijk. Dat mag absoluut niet onderschat worden. Wij hebben eind vorig jaar een enquête uitgevoerd of een onafhankelijk onderzoek uitgevoerd bij de Vlaamse burger. En daaruit blijkt dat 29% van de werknemers en zelfs 32% van de werkzoekenden echt die duurzaamheid als een cruciale factor vindt in de keuze voor een werkgever. Nu, daar is het wel heel belangrijk dat die duurzaamheid niet alleen uitgedragen wordt vanuit HR of vanuit marketing, maar dat die gebakken zit doorheen de ganse bedrijfsstrategie. Want in diezelfde enquête is ook gebleken dat 53% van de medewerkers eigenlijk schrik heeft voor greenwashing van zijn werkgever. Vandaar ook dus dat die strategie doorheen gans de organisatie moet gevoerd worden, doorheen alle departementen. Ja. Ja, wat zou dan jullie advies zijn om op een duurzame manier om te gaan, ook met werknemers bijvoorbeeld? Ja, de beste manier om er duurzaam mee om te gaan is goed naar hen te luisteren, in dialoog te gaan met hen en hen te beschouwen als de belangrijkste stakeholders van de organisatie. Maar vooral ook duurzaam werken niet zien als een einddoel, maar zien als een proces. Om er stap voor stap met kleine initiatieven op vooruit te gaan. En wij zijn ervan overtuigd dat als een bedrijf inzet op het sociaal welzijn van de medewerkers, dat ook goed zal zijn voor de welvaart van de organisatie. Dus de werknemers blijken dan toch wel zeer belangrijke actoren te zijn in die Absoluut. duurzaamheid waar we allemaal naar streven natuurlijk. Absoluut. Dank je wel. Chers amis, voilà, j'ai entendu de très bonnes idées, enfin nous tous évidemment, mais ce n'est pas fini parce qu'il y a ici Pierre Faucamp dans votre monde idéal. Déjà, la fantaisie. Le travail à domicile prend une totale nouvelle dimension, c'est juste. Effectivement. Mais ce n'est pas mon monde idéal. Hein. Ce que j'observe aujourd'hui, c'est que les jeunes cherchent
du sens, ils veulent partager des expériences, ils cherchent aussi du confort. Et je dis souvent, ils préfèrent conjuguer le verbe être que le verbe avoir. Et donc, on a essayé de répondre à ces attentes et on a lancé un tout nouveau concept qui combine 2 métiers différents. Et donc, en combinant le métier de l'immobilier avec du co-living haut de gamme et de l'autre côté, des activités de recrutement. Donc, pour les entreprises qui cherchent à engager des collaborateurs, en fait, nous les cherchons, nous les trouvons. Et en fait, au lieu que ce soit l'entreprise qui engage le collaborateur, c'est nous qui les engageons sur notre propre payroll et nous mettons le co-living à titre gratuit, moyennant avantage en nature, dans le package salarial. Ça veut dire que pour le jeune, il partage sa vie avec d'autres, il bénéficie d'un salaire poche qui est complètement optimisé puisqu'il n'a pas de loyer, il n'a pas de charge, il a Netflix, Internet, même le nettoyage est compris. Et donc on bénéficie d'un pouvoir d'attraction énorme que nous mettons au service des entreprises. D'accord, oui, c'est très clair. Bon, la prochaine question, c'est une question en 3 parties, donc j'y vais, j'attaque. On y va. À quel point votre vision est-elle éloignée de la réalité ? Une question très importante, mais aussi où avez-vous trouvé l'inspiration ? C'est important aussi. Y a-t-il des expériences concrètes en cours ou en préparation chez vous ? Alors, éloigné de la réalité, je ne crois pas. J'en veux pour preuve les dizaines de CV qu'on reçoit chaque semaine en candidature spontanée sur notre site internet. Donc ça veut dire que clairement c'est une réponse aux attentes des jeunes. Alors mon inspiration, dans mon précédent job, j'étais CEO d'une boîte IT de plusieurs centaines de personnes et j'ai été confronté à la guerre des talents. J'ai été confronté à la difficulté de retenir aussi les jeunes talents, etc. Et donc, très clairement, je me suis dit, il y a peut-être moyen de trouver quelque chose, mais surtout, si on était venu me voir avec ce concept, je pense que je l'aurais tout de suite pris. Parce qu'en fait, pour l'entreprise, ce n'est pas plus cher, puisque nous nous calquons sur le coût employeur de nos clients. Donc fondamentalement, c'est bénéfice pour tout le monde. Et vous me demandiez s'il y avait déjà des choses concrètes. Oui. Alors voilà, on a commencé il y a 1 an. Donc on a eu notre premier co-liver il y a 1 an. Aujourd'hui, nous avons déjà placé 12 personnes. Et on est en train de chercher la maison suivante. Et peut-être dans d'autres villes aussi, parce que working in Brussels, ça peut se décliner en working in Antwerp, working in Liège, etc. etc. Donc voilà, sky is the limit, comme on dit. D'accord. Je vous donne encore 1 minute pour répondre à la prochaine question, oui, qui est aussi une très longue question. Donc, comment gérez-vous les problèmes pratiques, par exemple ? Est-ce que je dois déménager si je change de travail, par exemple ? Qu'en est-il de la vie privée ? Est-ce que je peux encore faire la fête, le carnaval ? Oui, ou est-ce que si je suis une femme, par exemple, prendre le soleil en bikini sans être vu par mes collègues, c'est possible ? Tout à fait. J'ai fait attention de poser la question. Non, mais c'est une très bonne question. Alors, je vais répondre par la fin d'abord et puis je reviendrai sur le début. Mais nous cherchons à éviter ce qu'on appelle la consanguinité. Ça veut dire que d'abord, on veut des communautés très, très, très larges pour pouvoir avoir différents types d'expériences. Donc, il y aura des financiers, il y aura du marketing, il y aura plein de métiers différents. Mais aussi, nous évitons que ce soit les gens qui travaillent dans la même société. Ça veut dire qu'en fait, c'est comme une famille. Chacun va chez un client différent pendant la journée et se retrouve le soir. Et donc, il n'y a pas de mix entre les collègues et la partie privée. Donc, ça se passe très très bien et ça ne pose pas le moindre problème. Pour revenir sur la première partie de la question, qui était, rappelez-moi vite, s'il vous plaît. Oui, donc ça avait rapport avec les dames qui veulent prendre le soleil en bikini. Oui. Est-ce que c'est possible ou pas ? Oui, donc ça c'est possible, mais c'était aussi par rapport au fait que quelqu'un puisse changer de travail. Donc évidemment, quand vous changez de travail, il y a des avantages et des inconvénients. Dans notre cas, ils perdent l'avantage en nature s'ils ne passent pas par notre intermédiaire. Mais évidemment, nous ne mettons pas les gens à la porte du jour au lendemain. Donc là, on a une home policy qui est très claire, et s'ils décident, ils peuvent continuer à occuper le co-living, mais moyennant évidemment une indemnité d'occupation. D'accord. Et les femmes en bikini, il n'y a pas de souci ? No souci. D'accord, c'est très clair, merci beaucoup. Un concept très audacieux de votre part, monsieur Faucon. Pierre, donc merci beaucoup Pierre. Dank je ook, Katrien en Sandra natuurlijk ook. Laten we, beste mensen, als afsluiter van deze track even inzoomen op de samenwerking tussen mensen op kantoor. Hoe kan de kantoorinrichting bijvoorbeeld die samenwerking stimuleren? Onze lidbedrijven PAMI en Cegeka dachten er samen over na en passen hun visie vervolgens toe in de kantoren van Cegeka. Kijk maar even mee.
Onze tagline is In Close Cooperation en dat betekent samenwerken. Dus alles in dit gebouw staat eigenlijk in het teken van samenwerken. Dus wat we hebben willen doen is echt een ruimte creëren waar mensen zich thuis voelen. Als je rondloopt in onze CGK Business Lounge, dan zie je eigenlijk een mix van formele en informele settings. Je hebt open scrum corners waar je met je team kan gaan scrummen. We hebben ook een open classroom waar dat we eigenlijk synergieën creëren met studenten en met elkaar. De Business Lounge is een unieke ontmoetingsplaats waar dat we echt de creativiteit van de mensen willen gaan boosten en echt synergieën willen creëren met elkaar en met onze partners. En dat idee is eigenlijk doorgetrokken, ook naar alle andere verdiepingen in dit gebouw. Ook daar vind je eigenlijk een mix van die formele en informele ruimtes om zo eigenlijk het grote kantoorlandschap te doorbreken en het zo aangenaam mogelijk te maken voor onze mensen. Daar vind je ook alle facilities die nodig zijn binnen de meetingrooms. De meetingrooms zijn volledig uitgerust om videoconferencing te kunnen doen, volledig wireless, geïntegreerd in onze eigen digitale werkplekoplossing en zijn ook uitgerust om virtueel te kunnen samenwerken en dit internationaal. Mesdames et messieurs, nous avons entendu des histoires inspirantes sur le leadership et sur l'environnement de travail idéal dans notre nouvelle normalité. Deux thèmes qui s'inscrivent parfaitement dans la vision de Be the Change d'Agoria. Be the Change veut surtout combler de manière optimale les pénuries qui sont une menace pour notre marché du travail belge et nous incite donc à adopter une vision beaucoup plus large et différente de la main-d'œuvre et de l'organisation du travail. Dans notre troisième session d'aujourd'hui, l'expert Agoria Jeroen Fransen partage avec vous une partie de la vision de Be the Change. Il vous stimulera avec un concept simple mais astucieux pour vous remettre fermement sur les rails. Vous verrez que Jeroen n'est pas seul. Il a Klaartje Busselots avec lui. Klaartje est une illustratrice qui va essayer de capturer l'histoire de Jeroen en une seule image. Vous recevrez évidemment tous cette image afin de pouvoir reconstituer le message de Jeroen d'un coup d'œil quand vous le souhaiterez. Voilà. Jeroen, het is aan u. Ik wil een beetje intiem met u worden. Ik wil u in mijn hoofd laten kijken. Daar zit fierheid en bezorgdheid die ik met u wil delen. We werken met een hele equipe nu zowat 3 jaar aan dat fameuze Be the Change project. Een traject, dat weten jullie, dat heel wat fierheid heeft losgemaakt. Maar ik kom vandaag niet met grote verhalen, met ronkende namen om dat te onderlijnen. Aan het einde van mijn verhaal vertel ik u een klein verhaaltje over fierheid, een klein verhaaltje met grote waarden. En termes de contenu, je suis surtout fier qu'on a permis à l'idée de la flexibilité de faire son chemin. D'un concept plutôt mal perçu qui suscite la polémique, il est devenu une évolution souhaitable, un réel choix, tant pour les employés que pour les employeurs. Flexibele arbeidsregimes, flexibele leermethodieken, flexibiliteit in 2 richtingen, bijvoorbeeld om de snelheid waar de klant zo om vraagt, om die te kunnen garanderen, maar ook om traagheid te kunnen bieden als mensen daar nood aan hebben. Heel wat bedrijfsleiders, heel wat HR-managers staan achter de evolutie, weg van vaste functies in de richting van projecten en rollen. We voelen met z'n allen aan dat die projecten en de rollen die mensen daarin kunnen spelen, dat die veel wendbaarder zijn. Et pour faciliter la concrétisation de ce principe des projets et des rôles, je vous lance un défi. Celui de faire l'exercice 70-20-10 pour vous-même et pour les personnes dans votre organisation. Un exercice qui vous permet en fait d'intégrer une flexibilité pour l'avenir dans le fonctionnement de chaque jour. Denk eens na over een grove verdeling van uw werk in 3 grote rollen. Welk is uw hoofdrol? Wat is uw voornaamste taak waarvoor u accountable bent? U besteedt daar ongeveer
70% van uw tijd aan? Welke bijrol speelt u? In welk project hebt u een ondersteunende of een faciliterende rol? Daar besteedt u pakweg 20% van uw tijd aan. En hoe bereidt u uw rol van morgen voor? Via welk project participeert u in de toekomststrategie van uw bedrijf? Hoe vult u 10% van uw tijd in met experiment, met innovatie? Je suis moi-même spécialiste du marché du travail pour Agoria et j'y consacre plus ou moins 150 jours par an. 40 jours par an, je consacre à la politique de formation. Mes collègues Vicky, Laura, ils y savent beaucoup plus que moi. Elles y consacrent beaucoup plus de temps aussi, mais je les soutiens. Et voilà, cela nous laisse environ 20 jours ouvrables. Dans ce cadre-là, j'essaye d'être un adopteur précoce de l'intelligence artificielle. Et je vous avoue, parfois ça devient un peu trop technique pour mon cerveau limité. Mais j'ai déjà beaucoup appris et j'ai découvert par exemple le potentiel de la prévision des compétences basée sur l'IA. Het 70-20-10-principe, dames en heren. Niet moeilijker dan dat. Het levert u met het oog op de toekomst een competitief voordeel. En de eenvoud achter dat principe brengt me ook een beetje bij mijn frustratie, of laat me dat wat afzwakken, laat ons het een bezorgdheid noemen. We komen in heel wat ondernemingen die verandering van A tot Z willen regisseren, die controle willen houden over iets wat in feite een generiek proces moet zijn. En die drang naar overmatige regie, die zorgt er net voor dat in die ondernemingen de change-processen gewoon niet van de grond komen. Ou que dire des entreprises qui ont pris les 70, 20, 10 au pied de la lettre et qui se mettent souvent, dans le cadre de leur planning de l'année, à jongler avec des tâches de 0,8 ou 1,2 jours pour que le décompte final soit parfait. Notre appel, mesdames et messieurs, n'était pas micromanage the change. Notre appel est be the change. Ik wil stilaan afsluiten met dat kleine verhaal dat ik u beloofd had. Het verhaal moet ook een beetje de opmerking counteren dat 70-20-10 toch vooral voor bedienden bestemd is, of in een digitale context of een service-context. Een tijdje geleden sprak ik met een jonge dame, een jaar of 28, die toch al 10 jaar aan een productielijn werkte bij een van onze lidbedrijven. Het was in het kader van een employer branding oefening dat ik haar vroeg: uit welke realisatie, groot of klein, haalde je tijdens je carrière echt fierheid? Elle n'a pas immédiatement su quoi répondre et elle a demandé un peu de temps pour y réfléchir. Mais finalement, j'ai eu ma réponse assez rapidement. Elle a dit: ben voilà, ça fait 10 ans que je travaille ici et les gens me connaissent comme quelqu'un, une personne un peu négative parfois, mais qui dit toujours ce qu'elle pense, à tout le monde. Et lorsqu'on a installé une nouvelle ligne de production, les ingénieurs m'ont invité, moi, à faire partie de leur équipe de projet. J'ai pu tout dire ce que je n'aimais pas dans leur plan. Et ces gars, ils ont vraiment tenu compte de ce que j'avais à dire. Je suis assez fier de ça. En een beetje tot mijn verbazing vroeg ze of ze nog iets mocht toevoegen. Ah ja, ik ben ook verantwoordelijk voor EHBO. En een paar weken geleden heb ik het leven van een collega gered. Ja, die was niet goed geworden. Ik heb hartmassage gegeven tot de ambulance er was. Dames en heren, mensen gaan pas echt floreren, gaan pas echt swingen als ze buiten hun basiskader kunnen treden. Werken aan diverse projecten, werken in diverse rollen, levert meer betrokkenheid op. En het zorgt voor een visie, niet vanuit hoe we gelijkaardig zijn, niet vanuit vaste karkans, maar vanuit diversiteit, vanuit complementariteit. En parlant de diversité, je suis heureux de passer le relais à Bart Steukers, car comme moi, je sais qu'il est convaincu que la diversité est un outil stratégique pour mieux équilibrer notre marché du travail. Ik weet ook dat Bart er een punt van maakt als middle-aged white man
niet te veel zelf over diversiteit te spreken. Hij heeft me ingefluisterd dat hij iemand heeft uitgenodigd die daar heel authentiek en vol passie over kan praten. Bart, tel eens, wie heb jij bij je? Ja, Jeroen, inderdaad. Ik zit hier naast een heel bijzonder iemand, namelijk Hanan Chalouki. Hanan, je bent een jonge onderneemster, maar ook een groot voorvechter voor diversiteit en inclusie. Zeker. Voornamelijk bij de bedrijven. Je hebt een eigen bedrijf, Inclusified, een strategisch bureau dat bedrijven begeleidt bij communicatie rond inclusiviteit en marketing. Ja. Maar je hebt ook een bijzonder indrukwekkend cv al. Ik heb gezien dat je op de lijst stond van Forbes 30 Most Influential People Under 30. Dat klopt. En je bent een boardmember bij Flanders Investment and Trade, schrijft boeken en je hebt een razend populaire podcast. Dus laat me maar toch direct met de deur in huis vallen. Doen. Eerste vraagje voor jou. Als je kijkt naar de arbeidsmarkt vandaag, dan zie je toch dat er bevolkingsgroepen zijn die minder aan de bak komen. En dan denk ik aan vrouwen en zeker aan vrouwen met een migratieachtergrond. Hoe komt dat nu eigenlijk en wat kunnen bedrijven daaraan doen? Ja, dat is een hele goede vraag. Hè. Ik denk, als we kijken naar de statistieken, dan merken we vaak dat de participatie van vrouwen minder wordt rond de leeftijd van 30 jaar. En dat is wanneer heel veel vrouwen beslissen om aan kinderen te beginnen, bijvoorbeeld. En dan merk je dat als er dan een keuze gemaakt moet worden, zeker binnen heteroseksuele relaties, dat er vaak wordt verwacht dat de vrouw thuis blijft en de man nog steeds het brood gaat verdienen. En dan merk je dat dat wel iets is wat de participatie kan verlagen. Ik kan me perfect inbeelden dat er binnen bepaalde culturele gemeenschappen dat die traditionele familiewaarden nog iets zwaarder doorwegen en dat dat ook wel een deel van de verklaring kan zijn. Nu, als het gaat over wat kunnen bedrijven doen specifiek, dan denk ik vooral dat ze ervoor moeten zorgen dat het niet zo moeilijk is voor vrouwen om die keuze te maken. Dat is enerzijds een privéprobleem, dat je aan het evenwicht in je persoonlijke relaties moet werken. Maar anderzijds kunnen bedrijven er heel veel aan doen om ervoor te zorgen dat vrouwen nog steeds het gevoel hebben dat ze dat gezinsleven en dat carrièreleven perfect kunnen combineren. Aan mannen wordt die vraag zelden gesteld. Toch minder, hè? Toch veel minder. Dus dan denk ik vooral dat dat een opdracht is van de bedrijven om ervoor te zorgen dat vrouwen zichzelf kunnen zijn en niet het gevoel moeten hebben dat ze dingen moeten opgeven om aan dat gezinsleven te beginnen. Want ik kan de vraag natuurlijk terugkaatsen als het gaat over de technologie-sector. Wat denk jij dat bedrijven kunnen doen specifiek om die drempels weg te nemen? Ja, dat is echt een onderwerp waar we heel hard aan werken. We werken ook als sector op verschillende fronten. Het eerste punt is al meten is weten. Zeker. Dus we zijn ook bezig met een nulmeting op dit moment. Wat betekent dat diversiteit, inclusiviteit in onze bedrijven? We werken daarvoor samen met de Artevelde Hogeschool. Het zou me niet verbazen, moesten jullie allemaal daar trouwens een enquête voor in de brievenbus krijgen, de virtuele brievenbus. Maar ook heel belangrijk voor ons is ook inspireren, sensibiliseren. We doen dat op verschillende manieren. We steunen rolmodellen. We werken met initiatieven zoals de Inspiring 50's. Mooi. We proberen ook de initiatieven van onze bedrijven te ondersteunen. En ja, ook niet geheel onbelangrijk toch. Wij zijn ook al een aantal jaren de hoofdsponsor van de Antwerp Pride. Waar we toch echt een symboolfunctie in zoeken om echt die goede boodschap door te geven. En een ander belangrijk punt voor ons is wat echt key is digitale vaardigheden. We weten dat dat een drempel is, niet alleen bij die bevolkingsgroepen, maar bij iedereen. En hoe meer we die digitale vaardigheden door ons programma Be The Change kunnen verhogen, verbeteren, hoe meer mogelijkheden dat we er liggen. Maar nog heel veel werk. Trouwens, misschien moet ik dan aan jou ook eens de vraag stellen. Zijn er quick wins? Zijn er valkuilen? Zijn er dingen die we kunnen leren? En wat doe ik als bedrijf concreet om hier de volgende stap te zetten? Ik denk als het gaat over inclusie, er zijn zeker quick wins, maar het is wel belangrijk als organisatie, als bedrijf, om eerst uit te zoeken waar het misloopt. Als het gaat over recrutering bijvoorbeeld en het aantrekken puur van meer diversiteit, dan
weet ik dat er heel veel bedrijven de cultuur hebben van ja, ons kent ons. We verspreiden de vacatures eerst bij de eigen medewerkers, binnen de eigen netwerken. Ja, natuurlijk, als je bedrijf zelf niet zo heel divers is en je bent constant in dezelfde vijver aan het vissen, dan ga je ook altijd hetzelfde type mensen aantrekken. En zo zie je bijvoorbeeld ook dat recruteerders heel vaak met een similarity bias zitten, waardoor ze regelmatig mensen gaan recruteren waar ze zichzelf in kunnen herkennen. Dus dat zijn eigenlijk zaken die eruit gefilterd moeten worden. Als bedrijf kan je op zoek gaan naar nieuwe kanalen, nieuwe methodes om divers talent aan te trekken en een beetje weg te stappen van dat gekende, van die gekende netwerken, die gekende vijvers, om nieuwe domeinen te gaan verkennen. Misschien ook aan de woordenschat werken? Zeker. Want natuurlijk dan gaat het echt over het aantrekken van diversiteit, maar bijvoorbeeld evengoed de vacatureteksten, hoe die worden opgesteld, kan al een heel groot verschil maken. Er sluipen af en toe woorden in of een bepaald type taalgebruik dat al heel veel verschillende doelgroepen, waaronder vrouwen, waaronder mensen met een andere etnische achtergrond, zich meteen al uitgesloten kunnen voelen. En een hele simpele quick win is eigenlijk om die vacatureteksten eens te laten scannen door iemand met kennis van diversiteit en inclusie, om ervoor te zorgen dat die biases eruit gehaald worden. Ja, prima. En het andere onderwerp is natuurlijk ook hoe zorgen we ervoor dat er zoveel vrouwen ook aan die technologische sector meedoen. En dan kom je in die problematiek van stem. Ja, een heel gekende problematiek. We doen er al jaren pogingen toe om echt daar een duwken in de rug te geven. Ik weet dat je ook naar andere landen kijkt in die context. Heb je daar iets voor ons mee te geven? Ja, wat ik zelf heb opgemerkt is dat het gebrek aan vrouwen in stem dat een heel westers probleem is. En ik weet dat dat voor heel veel mensen misschien heel vreemd kan klinken. Maar als je kijkt naar West-Europese landen, als je kijkt naar een land als België, maar evengoed de Verenigde Staten bijvoorbeeld, en je gaat dat vergelijken met landen zoals Saudi-Arabië of Tunesië of Algerije, dat er proportioneel gezien veel meer vrouwelijke ingenieurs zijn in die landen dan bij ons terug te vinden. Hoe komt dat? Daar zijn heel veel verschillende soorten verklaringen voor. En ik krijg elk jaar wel eens de vraag om advies te geven over een stemcampagne. Maar het begint veel jonger, het begint veel vroeger. En dat gaat dan specifiek over het maken van die studiekeuze. Ik heb daar onlangs een heel interessante studie over gelezen. Dat vrouwen in Arabische landen bijvoorbeeld, dat ze vaker geneigd zijn om een studiekeuze te maken op basis van financiële zekerheid. Landen waar de werkloosheidsgraad zeker voor vrouwen heel groot is, heel hoog ligt. Dat zijn de vrouwen die gaan kiezen voor bijvoorbeeld een ingenieursrichting, omdat ze weten, daar is mijn financiële zekerheid, daar kan ik daar veel meer uithalen. Terwijl wij hier natuurlijk een beetje met een luxe probleem zitten. We willen doen wat we graag doen, wat we leuk vinden. En we kiezen voor studies die niet per se de meest stemlading hebben. En dan krijg je wel, en we denken dat we een keuze hebben, maar eigenlijk kiezen vrouwen dan ook weer vaker voor heel genderstereotype richtingen. Omdat we van kleins af aan wel aangeleerd krijgen dat je als vrouw voor een zorgend beroep moet gaan of een zorgende studierichting. Ja, daar kunnen we misschien toch ook eens naar kijken hoe dat we die financiële honger kunnen aanscherpen. Misschien ook. Hanan, ik denk dat wij nog uren hadden kunnen verder praten. De tijd is jammer genoeg heel kort. We gaan dat zeker doen, ook buiten de muren van het Sportpaleis. Graag. Ik hoop echt nog dikwijls van je inzichten te kunnen genieten. Ik wens je heel veel succes in het Belgisch ondernemerslandschap. Dank je wel. En wij staan er ook altijd klaar voor om jou te helpen daarbij. Dank je wel. Dank je wel. En zo zijn we alweer aan onze vierde en laatste inspiratietrack aanbeland. We gaan het dit keer hebben over de business zelf en over hoe we de maatschappelijke uitdagingen in deze wereld kunnen verzoenen met bloeiende economische activiteit voor onze bedrijven. Agoria-leden John Cockerill, Barco en Capgemini zullen u zo meteen verklappen hoe zij bijdragen aan het verwezenlijken van de Sustainable Development Goals. Deze voorbeelden kaderen elk binnen één van de 3 pijlers van Corporate Social Responsibility. Planet, Prosperity, People. Luister en leer, zou ik zo zeggen. Agoria a fait le calcul. Depuis 2000, les émissions de CO2 des entreprises technologiques ont diminué de 21,2%. Ces dernières années, cependant, une nouvelle diminution a été annulée par une augmentation des émissions de CO2 dues au transport. Le passage à des carburants alternatifs pourrait contribuer et résoudre ce problème. John Cockerill Energy, acteur de la transition énergétique, l'a compris.
il y a déjà plusieurs années en misant sur le développement d'électrolyseurs H2. Et justement, le représentant, M. Mathieu Yel de John Cockerill Energy, est ici avec nous. Monsieur Mathieu Yel de John Cockerill Energy, comment allez-vous? Bonsoir, très bien, merci. Ravi d'être là. Eh bien, je suis ravi que vous soyez là aussi. J'ai quelques questions pour vous. On se lance? On y va. On y va. Alors, quelle a été l'impulsion et surtout quand John Cockerill a-t-il décidé de se lancer dans le développement de la technologie à l'hydrogène et quel était le degré de maturité de la technologie à l'époque? Alors, ce qu'il faut bien comprendre, c'est que donc, chez John Cockerill, notre motto, c'est amener les solutions technologiques aux défis de notre temps. Donc, ça fait un petit moment qu'on a identifié le fait que l'hydrogène va devoir jouer un rôle dans la transition énergétique. Et ce qu'il faut savoir, c'est que le métier de l'électrolyse, c'est quelque chose qu'on connaît chez John Cockerill depuis bien longtemps, puisqu'en fait, on l'a utilisé pour la galvanisation des produits sidérurgiques il y a déjà plus de 50 ans. Puis à l'époque, on s'est rendu compte qu'en faisant ça, on produisait de l'hydrogène, mais on savait pas trop quoi en faire. Donc, on a développé cette technologie. Et pour accélérer, en 2016, on a commencé à se poser la question de fusion-acquisition, etc. Et on a mis la main en 2019 sur une société chinoise qui nous a aidé à prendre un pas d'avance supplémentaire dans la technologie et dans une part de marché mondiale. D'accord. Alors, comment le groupe John Cockerill évalue-t-il l'impact de la technologie de l'hydrogène dans le futur? Dans quel segment, par exemple, souhaite-t-il se développer davantage? Alors, nous, on voit l'hydrogène jouer un rôle fondamental dans 3 grands domaines, okay, tout en sachant bien que on pense bien qu'il n'y a pas one size fits all, c'est-à-dire que ça ne va pas résoudre tout, mais ça va contribuer à tout un tas de problèmes auxquels nous sommes confrontés. Le premier, c'est celui de la décarbonisation de l'industrie. Donc, dès que vous utilisez du carbone dans l'industrie, que ce soit dans la sidérurgie, dans la pétrochimie, etc., c'est un endroit où l'hydrogène va jouer un rôle. Et l'hydrogène décarboné, parce qu'aujourd'hui, vous avez déjà beaucoup d'hydrogène qui est utilisé, mais c'est de l'hydrogène qui est produit à partir de gaz naturel, donc avec des émissions de CO2, et l'idée est bien évidemment de remplacer cet hydrogène par un hydrogène vert. Le deuxième sujet, c'est celui de la mobilité. Et là aussi, on a bien vu, donc dans la mobilité, l'électrique est en train de prendre une part croissante, mais nous pensons que sur la mobilité, ce qu'on appelle heavy duty, donc tout ce qui est camion, train, là où l'électrification ne peut pas forcément être la solution, que l'hydrogène a un rôle très important à jouer pour le futur. Et finalement, il y a aussi un secteur qui est le secteur du stockage d'énergie. On pense que la molécule d'hydrogène peut être utilisée comme vecteur énergétique, okay, de la même manière qu'aujourd'hui on stocke du gaz naturel ou d'autres formes d'énergie. L'hydrogène peut permettre une forme de stockage qui est la réponse quelque part à l'intermittence que peut avoir l'impact du renouvelable sur nos réseaux électriques. Ces 3 domaines vont se développer. La question, c'est chacun à leur vitesse, chacun à leur rythme, mais on est à peu près convaincu que l'hydrogène va répondre à ces 3-là. Eh bien, Monsieur Yel, il ne me reste qu'à vous remercier pour des réponses très claires et nettes. J'aime beaucoup votre décor d'ailleurs, beaucoup de livres, beaucoup de belles photos, c'est super chouette. Voilà. Je vous remercie, merci beaucoup. Et ce sont les avantages ou les inconvénients du confinement. Voilà, exactement. Merci beaucoup et bonne soirée. Ik heb meteen nog een ander Agoria-cijfer. 1 op 2 bedrijven uit de technologische industrie zet in op circulaire strategieën. 1 op 6 is bezig met duurzaam product design. Ook Barco, dat displaytechnologie ontwikkelt en produceert, schroeft zijn inspanningen op om ambitieuze duurzaamheidsdoelen waar te maken. En daarvoor heb ik hier meneer Daam bij mij. Meneer Daam, welkom. Dank u. Voor alle duidelijkheid, u bent Environmental Compliance Officer bij Barco. Dat moet wel een serieus visitekaartje zijn dat u heeft natuurlijk. Ik heb ook een vraag voor u. Wat waren de drijfveren voor Barco om de transitie naar meer duurzame producten in te zetten? Wel, uiteraard, los van brand image en een sterk geloof binnen de organisatie op alle niveaus, dat het the right thing to do is. Zien we duurzaamheid als een mogelijkheid om differentiatie en innovatie aan onze huidige en nieuwe markten te gaan aanbieden. We slagen er eigenlijk in om via onze duurzaamheidsprogramma's Barco's sterke punten te bundelen en in de verf te zetten. Sterke punten zoals betrouwbaarheid, lange levensduur, focus op serviceability, ecodesign en compliance. We zijn ervan overtuigd dat het ontwikkelen van duurzame producten resulteert in een beter en een dus meer aantrekkelijke oplossing voor onze klant. Daarom willen we tegen 2023 70% van onze wereldwijde omzet
uit de duurzame sustainable products en services halen. Ja, maar op welke manier pakt Barco dat nu echt concreet aan eigenlijk? Wel, om dat gestructureerd aan te pakken, hebben we een EcoScore-tool ontwikkeld die we jaarlijks updaten en third party laten auditeren. En hierbij brengen we de duurzaamheid van een product gedurende de volledige levenscycli in kaart en streven we naar continue verbetering met focus op energie-efficiëntie, materiaalgebruik, verpakking, logistiek en end-of-life. En we eiken eigenlijk die EcoScore-tool aan regulatory evoluties, duurzaamheidstrends en technologie en hoe dat de competitie evolueert. En daarvoor hebben we het ecosysteem of het EcoScore-systeem ingebakken in het overkoepelend R&D-proces sinds 2019. En dit geeft eigenlijk de Barco-medewerker een podium aan ecodesign te doen. Ter ondersteuning heeft Barco ook een ambitieuze target geplaatst op nieuw geïntroduceerde producten, waarvan we tegen 2023 75% van al onze nieuw geïntroduceerde producten hoog moeten scoren via het EcoScore-systeem. En we hebben al gemerkt dat tussen de interne divisies al wat competitie heerst om zo goed mogelijk uit de verf te komen, dus best in class te zijn. Additioneel hebben we een zeer sterke focus op repair, reuse en upgradability. En hierdoor stomen we eigenlijk onze producten klaar om onderdeel te zijn van de circulaire economie. We hebben daar al onze eerste stappen in gezet, zoals retrofits van onze digitale cinema-producten en rear projection cubes. En we bieden ook bijvoorbeeld laser as a service aan als onderdeel van de circulaire economie. Wel, meneer Daan, wij wensen u natuurlijk ongelooflijk veel succes toe met al uw nieuwe projecten. Dank u wel. Dank u wel voor heel duidelijke antwoorden. Dank u. Prettige avond nog. Met plezier. Voor u ook. Tot ziens. Et voilà un dernier chiffre maintenant que nous soumettons au cabinet de conseil Capgemini, pionnier de la transformation numérique. Seulement 17,7% du personnel des TIC sont des femmes. Parlant de femmes, justement, ici Madame Cindy Klaes, lead of women at Capgemini Belgium. Pourquoi Capgemini s'engage-t-il en faveur de l'emploi durable des femmes dans les TIC? Qu'est-ce qui vous attire chez Capgemini? Pourquoi en fait on souhaite s'impliquer dans ceci? C'est parce que quand on regarde à notre société, plus de 50% des femmes font partie en fait de notre société et que, comme vous l'avez dit, que 17,7% font partie en fait de l'IT, on va dire du domaine de l'ICT. Et c'est pour ça en fait qu'on veut s'impliquer dans ce domaine-là. En tant que leader of Capgemini, je suis également fière de le faire au sein de notre entreprise. Un autre aspect qui est vraiment important, c'est au sein de notre ADN, il est important selon nous de s'impliquer dans tous les aspects de la diversité. Pas uniquement la diversité des genres, mais également au niveau des races, au niveau des hommes versus femmes, également etc. Et c'est pour ça important de s'impliquer dedans et aussi de montrer en fait qu'on est leader dans l'innovation. L'innovation, c'est aussi quelque chose qui est amené par la diversité dans nos équipes. Et c'est pour ça aussi qu'il est vraiment important de promouvoir cette diversité au sein de notre entreprise. Et quand on regarde à nos chiffres également aussi, et dans les enquêtes qu'on donne aussi à nos employés, on voit également que la diversité amène pas uniquement de l'innovation pour nous, mais pour aussi nos clients, mais également aussi beaucoup de bonheur et de satisfaction à nos employés. Et naturellement, je pense également pour chaque entreprise, c'est important que nos employés sont également satisfaits de travailler chez nous. Et voilà, c'est pour ça aussi. Voilà. Oké, dat is goed. En we gaan het hier in 2 talen doen, want ik heb hier direct een Nederlandstalige vraag ook voor u. Wat onderscheidt Capgemini op het vlak van duurzame tewerkstelling ten opzichte van andere bedrijven? En vooral ook, wat is uw eigen bijdrage hierbij? Ja, dus als wij verder kijken naar Capgemini, dus wij al Corporate Sociability Responsibility programma is eigenlijk liggend op 3 pijlers. Dus gebaseerd op sustainability, duurzaamheid, dus alles verband met ecologie enzovoort. Ook diversiteit en inclusie en digitale inclusie. En namelijk op die laatste pijlers heb ik eigenlijk een impact daarop, als dit of women at Capgemini. Namelijk, wij vinden het vooral belangrijk
dat onze werknemers, zoals al eerder in de vorige vraag genoemd, zich thuis voelen en ook het blij zijn dat ze bij Capgemini werken en het gevoel hebben dat ze welkom zijn. Dus daarom vinden wij het belangrijk om binnen Capgemini, maar ook met onze partners en klanten, om eigenlijk te maken dat deze kennis dat wij hebben en dat zij de kennis hebben, ook delen met ons. Dus namelijk ook veel knowledge sharing doen, awareness doen, creëren. Ook het feit, als ik kijk naar mijn eigen parcours binnen Capgemini, waarom ben ik graag ook binnen Capgemini? Omdat we ook in zo'n divers bedrijf zijn. Ook wij ook de nodige kansen krijgen om onze engagement ook te geven. Namelijk hier bijvoorbeeld rond diversiteit. Maar dat kan over alles en nog wat gaan. Digitale inclusie bijvoorbeeld ook, of ecologie. Dus dat is ook wel een punt. Het feit ook voor vrouwen binnen ons bedrijf is ook het feit dat iedereen binnen ons bedrijf natuurlijk, krijgt ook de kansen om te groeien. En zoals onze slogan ook zegt, get the future you want. En dat stimuleren wij heel vaak binnen ons bedrijf om onze werknemers dit ook te doen. Dus wij krijgen die kansen om te groeien. En dat is gewoon formidabel gewoon. En daarom, iedereen is ook daarom welkom bij ons om ook dit impact te hebben. Niet alleen een engagement binnen ons bedrijf, maar ook buiten de grenzen. Want wij vinden het belangrijk om ook samen te werken met andere partners, zodat wij niet alleen in ons bedrijf, maar in de hele sector de cijfers rondom de vrouwen in ICT kunnen vergemakkelijken en verbeteren. Ik heb nog een heel klein vraagje, juffrouw Klaes, want ik heb 3 verschillende versies gehoord. Zeggen we Capgemini, Capgemini of Capgemini? Want ik heb ze alle 3 gehoord nu. Het hangt af van welke taal dat u spreekt. Dus Capgemini is een Frans bedrijf. Ja. Dus, dan zeggen we Capgemini. En in het Engels is Capgemini. Voilà. Maar het is diversiteit, dus daar zijn we ook vrij in om het te zeggen zoals dat het wenst. Dank u wel, juffrouw Klaes. Een prettige avond nog. Dank u wel, u ook. Et voilà une excellente réponse à notre dernière question de la soirée. Merci beaucoup, Capgemini, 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 Barco et John Cockerill. Et vous, à la maison, vous avez remarqué que nous avons commencé nos entretiens avec ces 3 pionniers de la durabilité par quelques chiffres remarquables qui se sont également affichés à l'écran derrière moi. Ces chiffres proviennent d'une toute nouvelle étude d'Agoria sur la durabilité dans l'industrie technologique. Continuez à nous suivre, nous vous communiquerons les résultats détaillés très bientôt. En zo naderen we stilaan het einde van Back on Track, dames en heren. Ik ben er zeker van dat u ontzettend veel goesting hebt gekregen om een en het ander van wat u hier gehoord hebt te gaan toepassen in uw eigen organisatie uiteraard. Ik zou zeggen, zeker doen, niet twijfelen. Want dat was de bedoeling. Maar blijf toch nog zeker heel even bij ons. Want vooraleer we hier afsluiten, is er nog 1 spreker die een heel belangrijke boodschap heeft voor u. En het is natuurlijk uw echte gastheer van vanavond, Bart Steukers, CEO van Agoria. Let's hear the man out. Dankjewel, Christophe. En ook jullie, dames en heren, bedankt om er zo massaal bij te zijn. Jullie zijn vandaag met meer dan 1000 mensen aanwezig. Als ik al 1 ding onthoud uit het vorige uur, dan is dat het in elk geval altijd beter is veranderingen voluit te omarmen in plaats van ze te negeren of te ontlopen. Bij Agoria blijven we sowieso positief en optimistisch. Zo kent u ons. Omdat wij samen met u en nu eigenlijk nog meer dan ooit geloven in de rol van technologie om de kwaliteit van ons leven te verbeteren. Improving quality of life, dat is en dat blijft onze missie. En hoe doen we dat? Door iedereen die enthousiast is over technologie te blijven inspireren. Door onze Belgische technologische bedrijven zo succesvol mogelijk te maken. En op die manier te zorgen voor een betere en duurzame maatschappij. Cette année, nous célébrons aussi notre 75e anniversaire. Nous puisons nos racines dans Fabri-Metal et nous portons aujourd'hui fièrement le nom d'Agoria. Agoria avec le I de industrie. Mais cet anniversaire est aussi l'occasion idéale de relever notre propre défi Back on Track. Lequel? Eh bien, mon défi Agoria serait de vivre dans un pays où tous les décideurs osent miser sans hésitation sur l'innovation technologique. Vivre aussi dans un pays où 80% des gens
soit 8 personnes sur 10, auraient un emploi durable. Maar ook een land waar talent naartoe gezogen wordt vanuit de hele wereld, want talent trekt talent aan. Hoe pakken we dat nu vast? Hoe gaan we dat waarmaken? Voor eerst moeten we 600.000 duurzame jobs extra creëren tegen 2030. Dat lijken er veel, maar als we samen met overheden, met kennisinstellingen, ja ook met vakbonden en met onze bedrijven ervoor zorgen dat onze competitiviteit binnen Europa verder verbetert, dan kunnen we dat. Internationale competitiviteit blijft de sleutel tot succes. Nu, een goede eerste, maar wel cruciale stap hierin is om de innovatie en de budgetten van het Europese en het Belgische relanceplan zo snel en zo dicht mogelijk bij onze bedrijven te brengen. Op onze 75ste verjaardag moeten we er toch in slagen, vind ik, om minstens 75 Agoria-leden actief te laten meewerken aan dit plan. Lidbedrijven ook die een leidende rol opnemen in onze groene en digitale transformatie. Het is nu of nooit. Notre deuxième mission sera d'intensifier encore davantage la recherche de talents pour pouvoir remplir ces 600 000 emplois. Dans cette optique, nous allons devoir redoubler d'efforts pour permettre à tous ceux qui ont un emploi d'acquérir les compétences nécessaires pour pouvoir continuer à évoluer. Cela signifie aussi que nous, les entreprises et les organismes de formation, devons créer les conditions nécessaires pour que cela se fasse naturellement et que chacun ait envie de continuer à améliorer ses compétences, jeunes et moins jeunes. Finalement, nous devons également absolument redoubler d'efforts pour attirer les personnes qui ne travaillent pas. Et pire, qui ne cherchent pas non plus du boulot. Plus de 1,5 million de personnes feront bientôt partie de cette catégorie de personnes qu'on appelle inactief. Meer dan 1,5 miljoen mensen inactief in dit land. Geef toe, wat een geweldige pool van talent die we zomaar laten liggen. En het gekke is, dames en heren, dat een stukje van de oplossing waarschijnlijk recht voor onze neus ligt. Technologiebedrijven moeten gewoon aantrekkelijker worden. Onder andere voor vrouwen en al zeker voor vrouwen met een migratieachtergrond. Aujourd'hui, les femmes ne représentent que 20% des personnes travaillant dans le secteur des technologies. Seuls 4% des CEO du secteur sont des femmes. Ce n'est évidemment plus acceptable. À ce propos, je me réjouis que depuis quelques semaines, une femme soit à la tête d'Agoria Wallonie, et ceci pour la première fois dans l'histoire de notre organisation. Toutes mes félicitations, Clarisse, et encore bienvenue. En als cadeau aan onszelf, voor onze 75ste verjaardag, wil ik dan ook heel graag in de komende maanden 75 initiatieven communicatief ondersteunen. 75 initiatieven die erin slagen om elk meer dan 75 inactieve mensen aan het werk te helpen in onze sector. En résumé, 3 ingrédients de notre succès. Des entreprises technologiques belges parmi les plus compétitifs et les plus innovantes d'Europe. Des professionnels qui continuent à se former en permanence. Motiver les talents inexploités à chercher et à trouver un emploi durable. Et bien sûr, Agoria ne restera pas sur la touche et va continuer à vous inspirer, à vous mettre en réseau, vous accompagner et vous soutenir dans cette aventure. Ik weet niet of u het eerste aankondigingsfilmpje van dit event hebt gezien. Toen zat ik hier ook, net als nu, op een flightcase, hier in het Sportpaleis. Het Sportpaleis, omdat we een boodschap hadden waar ruimte voor nodig is. En Agoria is daar klaar voor. Samen met u blijven we op zoek gaan naar inspirerende ideeën, echte tips, waar genoeg muziek in zit om uw bedrijf back on track te zetten.
Zelf heb ik in elk geval heel veel geleerd van onze gasten, onze sprekers, uit onze bedrijven, onze young professionals. Dames en heren, back on track zit er nu op. Maar vergis u niet, nu begint het pas echt. Wij gaan nu echter met een virtuele handshake uit de ether en met de belofte aan elkaar dat de Belgische technologische industrie de trekker was, de trekker is en de trekker zal blijven van ons land en van onze relance. Merci d'avoir été des nôtres aujourd'hui et à très bientôt. Bedankt dat u erbij was en tot heel snel.